Oké, hier ben ik dus weer na een heel tijdje afwezigheid. In deze video wil ik het vooral hebben over het wapengeweld in Amerika. Daar hebben we een ganse sessie over gehad. We hebben gediscussieerd, we hebben verhalen gehoord. Dus ja, we hebben dus één ganse sessie van 1,5 uur besteed aan het wapengeweld in Amerika. En dit zijn toch wel een aantal gedachten wat ik wil zeggen van mensen in Amerika over het wapengeweld. Het is wel in het Engels, dus ik hoop dat je het gaat verstaan. Maar ik zal proberen ook nog te vertalen. De eerste is: It's really amazing to me that it's easier for me to buy a gun than it is to buy beer here in the United States. Dus, vertaling. Het is heel vreemd en eigenlijk geweldig dat het makkelijker is om een wapen te kopen in Amerika dan een pint bier. I was raised with guns. It's a normalcy. From hunting to tactical shooting training, I've never seen a gun as anything other than a tool. Dus, ik ben grootgebracht met wapens. Het is een heel normale zaak. Van jagen tot tactisch schiettraining. Ik heb nooit echt een wapen gezien als iets anders dan een normaal ding, gelijk een hamer. If it means people will stop getting killed, I will give up my right to own guns. Als het mijn Nederlands is helemaal om zeven. Als het betekent dat mensen als het betekent dat mensen stoppen met elkaar te vermoorden, ja, als dat betekent dat als je je wapen moet opgeven en dat ook betekent dat mensen stoppen met moorden, zou je direct mijn recht op het dragen van een wapen opgeven. My immediate family never had guns, but my cousin, aunt, and uncles all do. We have benefited from them too, because they send us venison and sausage when they go hunting. No one ever considered using the gun for something else. They are for animal, for food. Dat betekent dat zij het vooral gebruiken voor te jagen. I personally grew up with guns all around me. I shot my first one at the age of 3, and my dad bought me my first gun to call my own at the age of 5. Dus hij zegt dan, of zij zegt dat hij persoonlijk opgegroeid is met wapens rond haar, of hem. En dat hij zijn eerste wapen op de leeftijd van 3 jaar oud heeft gebruikt, dus effectief geschoten. En hij had ook zijn eigen wapen op, toen hij 5 jaar was. I believe it's a far bigger problem than guns. People are putting weapons in the spotlight and keeping themselves in the shadows. Guns are not the problem, the people are. En dus wapens worden veel te veel op de voorgrond geduwd en de mensen in de schaduw. Terwijl het vooral de mensen zijn die het probleem is, niet het wapen. Dus de mensen die het gebruiken. I grew up in a very dangerous city and have always been terrified of guns. Recently, my father got a gun and I'm still not sure how I feel about it. Dus ik ben opgegroeid in een zeer, zeer gevaarlijke stad. En ik ben altijd super bang geweest van wapens. Recent heeft mijn vader een wapen gekocht. En ik weet nog altijd niet hoe ik me daarbij moet voelen. We are all on the same side. Pro-gun doesn't mean pro-violence. Dus we zijn allemaal aan dezelfde kant. Minder wapens betekent niet minder geweld. I didn't get my first gun until I was 15 in Georgia. In Georgia, that's considered. I didn't get my first gun until I was 15. In Georgia,
that's considered as uncool. Dus ik heb mijn eerste wapen pas gekregen toen ik 15 jaar was. In Georgia betekent dat je een loser bent. Betekent dat niet cool is. Je moet een wapen vroeger hebben. En voor cool te zijn. I just think it's really important that people understand that gun violence in America has become such an issue that it has started to be treated as a non-issue. Ik vind dat het heel belangrijk is dat mensen beginnen te begrijpen dat wapengeweld in Amerika een probleem is geworden. Het is zo'n groot probleem geworden dat het een normale zaak begint te worden eigenlijk. There's not enough police to respond to break-ins, so we have to deal with it ourselves. Er is niet genoeg politie om ons te beschermen, dat moeten we het zelf doen. I think one thing that's really important to understand about gun violence in the US is how it has become so common. In my last 2 years of high school, my school received many shooting threats. Eventually, it became so common that no one really took it serious anymore. People will make these threats because they thought it will be funny to make everything shut down and scare people out of coming to school. Dus ik denk één ding dat het heel belangrijk is om te begrijpen, om iets te begrijpen over het wapengeweld in de Verenigde Staten. Het is eigenlijk een zo'n groot probleem geworden, of ja, een common, zo'n groot probleem geworden. In mijn laatste 2 jaar van middelbare school heeft mijn school zoveel bedreigementen gekregen over wapen, dus over schietincidenten. Dus eigenlijk gewoon bedreigingen gekregen. Uiteindelijk is het zo gekomen dat niemand echt daarmee rekening of serieus, dat niemand het meer serieus nam, omdat er zoveel valse dreigingen zijn gekomen. Omdat mensen begonnen het eigenlijk grappig te vinden om mensen bang te maken. Om ze zo niet naar school te laten gaan. En dan de laatste. I can't leave my window open at night because I will hear gunshot. Ik kan mijn venster 's nachts niet open laten staan. Want ik hoor continu wapens, dus gunshot. Schietgeweer, ja, schoten, wapenschoten. Dan wil ik toch nog meedelen dat we het ook hebben gehad over de laatste woorden van personen die neergeschoten zijn en gestorven zijn. En ik wil het toch wel een deel met jullie delen. Mom, I'm going to college. Mama, ik ga naar de hogeschool of naar de universiteit. What are you following me for? Waarom zit je me aan het volgen? Please, don't let me die. Alsjeblieft, laat me niet sterven. You shot me. Je hebt me neergeschoten. I can't breathe. I need a pump. Ik kan niet ademen. Ik heb een pomp nodig. It's not real. Het is niet echt. Why did you shoot me? Waarom heb je me neergeschoten? Officer, why do you have your guns out? Politieagenten, waarom hebben jullie wapens op mij gericht? I don't have a gun. Stop shooting. Ik heb geen wapen. Stop met schieten. I don't want to die too young. Ik wil niet te jong sterven. En de laatste. I love you too. Ik hou ook van jou.
Dus ja, en wat ben ik... Daar ging ik mee bijna. Wat ben ik toch wel... waar we het toch wel over gehad hebben en wat ik toch wel gezien heb, is dat er veel verschillende gedachten rondgaan. Ja. Sommige, er zijn aan de ene kant mensen voor het wapenbezit, het recht om het wapen te dragen. En aan de andere kant zijn er mensen die er echt compleet tegen zijn. Dan zijn er ook nog mensen die denken van oké, we hebben een wapen nodig om het te beschermen. Maar er zijn ook anderen bij die effectief gewoon een wapen willen hebben voor recreatief, dus voor een hobby. Te schieten op blikjes of zo van dergelijke in het bos. Of te jagen. Dus dat het echt gewoon als dat gebruiken en voor de rest niks. Maar er zijn natuurlijk ook mensen die het effectief gebruiken als hunzelf te verdedigen. Dus ja, Amerika en ja, de rest van de wereld is toch wel verdeeld. Ja, en in Amerika vind ik toch ook dat er veel verdeelder is. Ik zou zeggen, tot de volgende keer. Ciao, ciao.